Ik ben benieuwd. Kan een computer zo creatief zijn dat muzikanten en componisten overbodig worden? Dat gaan we onderzoeken en dit is het lab. Maar Luc, computers zijn toch eigenlijk helemaal niet zo creatief? Nou, dat zou je in principe niet zeggen. Je associeert computers meestal met hele complexe berekeningen, heel snel uit kunnen voeren of iets dergelijks. Maar nu eigenlijk met de komst van kunstmatige intelligentie kunnen we computers wel daadwerkelijk creatief laten maken. En hoe maak je ze dan precies creatief? Nou, dat wordt dus gedaan met iets dat heet deep learning of met neurale netwerken. Dat is eigenlijk een nieuwe manier van computers programmeren eigenlijk, waarbij je een computer heel veel data geeft. En dan zeg je van oké, dit is een goed voorbeeld en dit is een slecht voorbeeld. Als je maar genoeg voorbeelden geeft, dan zal die vanzelf eigenlijk dat leren. Beetje zoals bij een menselijk brein. Precies, ja, eigenlijk ook. Dus als je kijkt naar hoe leert een baby bepaalde dingen, nou, het is heel vaak uitproberen. Dus die gaat met zijn zintuigen aan de slag. En leert op die manier met feedback ook steeds meer en steeds beter te kunnen functioneren. En zo'n netwerk werkt eigenlijk ook zo. En op die manier kunnen we een computer dus ook leren om muziek te maken? Ja, dus als je zegt van oké, ik stop er een heleboel muziek in en er moet ook weer muziek uitkomen. En ik zeg tegen het netwerk eerst van ja, wat je nu hebt gemaakt is heel mooi en wat je nou hebt gemaakt is heel erg lelijk. En dat doe je dan met alle muziek die gemaakt is bijvoorbeeld. Dan kan hij uiteindelijk leren wat mooie muziek is en lelijke muziek. Maar dan ben jij degene die zegt dit is mooi en dit is lelijk. Dat klopt. Ja, iemand moet inderdaad de voorbeelden geven. Dus dan ben je eigenlijk de ouders van zo'n neural netwerk. En zijn we dan nu al in staat om hele mooie symfonieën te maken met behulp van zo'n computer? Daar zijn we eigenlijk al best wel ver in, ja. Dus je hebt een bedrijf dat heeft een neural netwerk gecomponeerd. AIVA heet dat. En die kan eigenlijk hele mooie klassieke muziek maken. Nou, achter dit doek heb ik twee opstellingen meegenomen. Eén is een pianist, die gaat zometeen een stuk spelen dat gecomponeerd is door een mens. En de ander is een computer en die gaat een stuk spelen dat gecomponeerd is door een computer. En aan jou is eigenlijk nou de taak om uit te vogelen van welk muziekstuk is gecomponeerd door de mens en welk is gecomponeerd door de computer. Wat denk je? Ik vond het heel moeilijk, maar ik denk dat de eerste de computer was. Zullen we eens even gaan kijken? Oké. Nou, je had helemaal gelijk. Het eerste stuk werd gespeeld door deze computer. Ja? En het tweede stuk werd gespeeld door de pianist. En voel jij je nou een klein beetje bedreigd door die bijzondere computer? Nou, ik vind het wel heel indrukwekkend. Er zit een dynamiek in het systeem die ik niet had verwacht qua hard en zacht en opbouw. En echt indrukwekkend. Nou, de mensen van AIVA die hebben dit dus ook voorgelegd aan muziekexperts en gekeken van precies dezelfde vraag eigenlijk. Kunnen jullie de computer onderscheiden van de mens? En waaruit bleek dat het antwoord daarop nee is. Zelfs de muziekexperts konden de computercomponist niet onderscheiden van de menselijke componist. Maar kan hij bijvoorbeeld ook popliedjes maken? AIVA kan helaas geen popmuziek. Die is echt gemaakt voor film en klassieke muziek. Popmuziek is wat moeilijker probleem, omdat we bij klassieke muziek hebben volgen noten elkaar op en ze staan in directe verbinding met elkaar. Maar bijvoorbeeld vooral bij jazzmuziek kan ook een noot terugslaan op maten terug of dat die muziek zit wat ingewikkelder in elkaar. En dat is een wat lastiger probleem, waardoor daar nog geen netwerk is wat zo goed werkt als AIVA. Maar dat kan jij gewoon wel, toch? Ik kan wel een stukje pop spelen, ja. Nou, doe maar. De wereld is een mooie blauwe bol. Hij draait maar om zijn as en ik draai niet mee, ik kijk tv. Ondanks de blauwe wonden doe ik nog geen snik. Wat doe ik en wat moet ik nou? Ik heb ideeën, maar geen grote plan. Deze wereld kent zoveel regeltjes waar ik niet zoveel mee kan. Dus dit is echt behoorlijk revolutionair, maar dit is nog een brug te ver. Nog wel. Componisten zijn gelukkig nog niet overbodig, maar we zijn wel hard op weg. Dit was het lab. Heb je zelf nou ook een vraag? Zet hem dan hieronder in de comments en dan gaan wij ermee aan de slag.